Goedendag, ik ben Nathanael de Brakeler. Ik ben 31 jaar oud. Ik kom uit Tienen in België. Ik ben inderdaad zelf ook een volgeling van Jezus. Ik ben christelijk opgegroeid. Mijn ouders waren allebei christenen. Mijn moeder heeft het altijd heel nauwgezet gedaan, voorgelezen voor mij uit de Bijbel. Maar ja, desondanks had ik toch nog wel mijn twijfels als tiener. Van ja, bestaat God wel? Ik had heel veel schrik van te zondigen en misschien wel terug te vallen in zonde. En dan dacht ik van, ja, misschien is het dan beter dat ik geen christen word, omdat ja, als ik als christen te veel zondig, dan geven mensen God de schuld van mijn zonde. En ik had allemaal zo van die ideeën in mijn hoofd. Ook als tiener, ja, ik ging wel naar de kerk, maar het probleem was dat ik mij altijd wilde bewijzen. Ik heb een motorische handicap, waardoor ik veel trager schrijf dan andere mensen op school. En ik wilde mij altijd bewijzen aan iedereen dat ik wel iets kon en dat ik wel iets waard was. En dat was voor mij belangrijker dan echt geloven in Jezus. Natuurlijk, op een gegeven moment heb ik mijn leven aan Jezus gegeven op een jeugdkamp, een christelijk jeugdkamp. En ik was daar wel serieus over. Maar toch zaten al die ideeën nog wel in mijn hoofd. Van dat ik mezelf wilde bewijzen en ik wilde eigenlijk toch nog altijd mijn eigen ding doen. En vooral dat mensen zouden zien dat ik wel iets kon. En ik was daar nog altijd mee bezig. En eigenlijk het jaar nadat ik mijn leven aan Jezus heb gegeven, ik was toen 17, had ik het heel moeilijk op school. Ik werd vrij hard gepest. Dus mijn klasgenoten zeiden van, ja, Nathanael, jij kunt wel in God geloven, maar wij geloven niet in God. En hier geldt de wet van de sterkste. Als je niet kunt volgen op school, moet je hier niet zijn. En dat was hun rechtvaardiging om mij te pesten, als het ware. Ik had heel veel moeite om die mensen te vergeven. En ik kon dat zelf niet. En ik heb toen gewoon op een gegeven moment ben ik op mijn knieën gegaan. Ik heb gezegd van, heer, ik kan het gewoon echt niet, die mensen lief hebben. Ik kan het niet. Maar ik geef het aan u. U moet mij helpen. Ik kan het niet. En hij heeft mijn hart veranderd. En ja, ik ben dan ook veel minder hoogmoedig geworden, denk ik. En God heeft mij echt een hart gegeven voor andere mensen, waar dat ik daarvoor toch altijd vooral met mezelf bezig was. En ik kan zeggen van ik heb nadat ik tot geloof gekomen ben, heb ik nog altijd wel vrij veel fouten gemaakt. Maar ik kan ook zeggen dat God ons niet veroordeelt omdat we een fout maken. Nee, hij is er juist om ons te helpen met onze problemen. Hij is er juist om ons te bemoedigen wanneer we het zelf niet kunnen. En hij gaat altijd ons weer komen ophalen, als het ware. Hij gaat altijd weer zijn hand uitsteken en zeggen van kijk, ik heb je al vergeven. Maar gewoon geloof in mij en samen zullen we de zonde wel overwinnen. En ik kan zeggen dat die boodschap echt waar is. En dat God altijd trouw is geweest.
Ja, en ik wil u aanmoedigen om ja, toch, als er in mijn getuigenis een goed voorbeeld zit, om dat ook na te volgen. En om ja, gewoon uw leven aan Jezus toe te vertrouwen. En Hij is er om uw zonden te vergeven. En Hij is er om u te helpen en te troosten in tijden dat het moeilijk gaat. Dank u wel.